In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws gaat natuurlijk over het nieuwe schooljaar. Morgen begint het nieuwe schooljaar. U zult er allemaal op voorbereid zijn. Vanochtend was het nog uiterst stil op de weg, maar morgenochtend zal dat wel anders zijn. Nou, de minister van Onderwijs, minister Sitré van Heydoorn, zegt vandaag in de Extra dat er geen zicht is op een gebrek aan docenten. Maar één school heeft aan het ministerie laten weten dat er wat problemen waren met het invoegen van docenten. Maar over het algemeen ziet het er goed uit. DOS, de dienst openbare scholen, heeft zelfs een overschot aan aanmeldingen gekregen. Dus wat de minister betreft is op dat punt alles goed geregeld en kan het schooljaar morgen goed beginnen. Onderzoek naar fraude bij Crunchy. De minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kid Martina, heeft laten weten dat er een medewerker van Crunchy op non-actief is gezet. Dit in het kader van een onderzoek naar mogelijke fraude. Nou, de minister wil verder niet veel kwijt over het onderzoek, maar het feit dat naar buiten wordt gekomen dat er iemand op non-actief wordt gesteld, geeft wel aan dat het om een groot onderzoek gaat. De resultaten worden bekendgemaakt zodra het onderzoek is afgerond, aldus de minister. Kind achter het stuur, dat is nooit een goed idee. En vandaag op de voorpagina van de Extra staat een foto van een jongetje. Ja, hij wordt 12 jaar genoemd, dat is niet geconfirmeerd, maar het gaat in ieder geval om een jonge jongen die achter het stuur van een auto was gekropen met naast hem een begeleider. Het is helemaal misgegaan, want de auto knalde tegen een lantaarnpaal aan. Daarbij raakte ook een waterleiding gebroken in het gebied waar het gebeurde. Het was in de Welantinaweg, zat de buurt even zonder stroom. Ook problemen met waterleiding, maar nog erger, de auto is flink beschadigd geraakt en de bijrijder kon er niet meer uit. De brandweer moest hem uit de auto zagen en uiteindelijk is de jongen er met de schrik vanaf gekomen. Maar de schrik was wel enorm en het is ook geen goed idee om kinderen achter het stuur te plaatsen natuurlijk. CPR moet miljoenen betalen, dat heeft de rechtbank gisteren bepaald. Het gaat om een rechtszaak die Cru had aangespannen omdat CPR, Caribbean Petroleum Holding, sinds oktober vorig jaar geen huur heeft overgemaakt voor het gebruik van de Bullum-baai. Even voor de achtergrondinformatie. De overheid heeft vorig jaar lang met CPR gesproken voor het overnemen van de raffinaderij. Dat is uiteindelijk gestaakt. Maar CPR mocht wel alvast gebruik maken van Bullum-baai. In de politiek waren er veel vraagtekens bij die deal en ook bij de serieusheid van CPR. Naar nu blijkt betalen ze dus al maanden geen huur en Cru heeft nu te weinig geld om haar werknemers te betalen. Daarom moet de huur van in totaal 8,2 miljoen alsnog overgemaakt worden, zo heeft de rechter bepaald. Supermarkt verkoopt gestolen chips. Dat is een opmerkelijk bericht, want we hebben natuurlijk vorige maand, 23 juli, een grote inbraak gehad bij Beaufry Agencies. Daarbij zijn er heel veel levensmiddelen gestolen, ook 3 vrachtwagens. Die zijn nog steeds zoek, de politie zoekt daar nog steeds naar. Maar een deel van de gestolen chips, die werden weer aangetroffen bij een minimarket aan de Kubaweg. Die blijken dus schuldig aan heling, want ze verkopen gestolen chipzakken. De zaak is verder in onderzoek en de chips is in beslag genomen. Juli, topmaand voor toerisme. Het kan niet op qua toerisme op Curaçao. Juli was de drukste maand qua toerisme van dit jaar. Bijna 51.000 toeristen kwamen hier naar Curaçao. Dat is bijvoorbeeld 6% meer dan vorig jaar in juli. Maar het is vooral een heel hoog aantal. En over de eerste 3 maanden, of over de eerste 7 maanden van dit jaar, zijn er in totaal meer dan 300.000 toeristen naar Curaçao gekomen. Het streven van het Curaçaose Toerismebureau is 500.000 over een heel jaar. Nou, daar lijken we zeker naar op weg. Het gaat wel, en dat is wel opvallend, steeds om minder Nederlanders. Er komen er nog steeds heel veel, maar een aantal neemt wel af. En meer Amerikanen. 700 personen met HIV, dat blijkt uit cijfers waar de Extra vandaag over schrijft.
Er worden 700 patiënten op Curaçao behandeld. Patiënten die HIV hebben. Volgens cijfers van de Verenigde Naties, de UN-AIDS, gaat ongeveer, kun je in het algemeen zeggen, dat 95% van de mensen die AIDS heeft, dat ook daadwerkelijk weet. 5% dus niet. Dus naast de 700 patiënten die op Curaçao worden behandeld, kunnen er dus nog meer mensen zijn. En het is goed dat mensen zich laten testen, zodat ze vermoedens hebben dat ze het mogelijk hebben natuurlijk. 700 patiënten, dit was het belangrijkste nieuws. Nu de reclame, daarna zijn we terug met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa de 5 florin of mas, e llena bodatos nang pa trás de bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway, Itapirama. De naakte Tula, dat is het standbeeld dat in de jaren 70, volgens mij 1972, gemaakt is door de Nederlandse kunstenaresse Toos Hagenaars. Dat beeld is niet welkom. Dat was al eerder aangegeven door Movimento Causa Promé, maar nu heeft ook Fundación Museo Tula, dat is het museum, het Tula Museum op Bandabau, officieel laten weten dat ze niet zitten te wachten op het standbeeld. Dat is racistisch en denigrerend. Het is een belachelijkmaking van Tula, zo zegt het museum. Er wordt te veel gefocust op het geslachtsdeel met het beeld en daarmee wordt het volk beledigd. Het museum benadrukt dat het beeldhouwwerk niet in overeenstemming is met de geschiedenis en waarden van het Curaçaose volk. Ze benadrukken dat Tula een symbool van hoogstaande waarden en cultuur is en dat een beeldhouwwerk van een held deze idealen moet vertegenwoordigen. En dat gebeurt niet in het beeld van de Nederlandse kunstenares Toon Hagenaars. 50 jaar geleden was er al veel kritiek. Toen is het kunstwerk naar Nederland verscheept. Het is gemaakt op Curaçao. Nu heeft de regering weer plannen om het beeld te plaatsen. Maar daar is dus heel veel kritiek op. Dan gaan we naar iets heel anders. Ik noemde het net al even. Het begin van het schooljaar. Nou, wat hoort er bij het begin van het schooljaar? Schone kleren, mooie nieuwe schooltas en geknipt. Natuurlijk. Nou, daar is de afgelopen dagen hard aan gewerkt. Er waren verschillende initiatieven van kappers. Die hebben ervoor gezorgd dat onze jongeren weer netjes en fris naar school konden. Onder meer bij Fundación Umampa Corsau. Die hebben samen met Isahir Monte 150 kinderen gratis geknipt. Ook bij de Stichting Jeugd en Kinderzorg, bij El Principe Barbershop was er veel ruimte. En bij de MFK had de bekende kapper Ivo Positivo en enkele collega's alle ruimte om kinderen te knippen. En ook vandaag tussen 8 en 4 kunnen ouders hun kinderen brengen naar de MFK. Het is op die manier om te zorgen dat de kinderen op Curaçao er netjes uitzien. En dat is toch altijd belangrijk met het nieuwe schooljaar. Dan gaan we naar iets heel anders. En dat zijn meer dan 150 Braziliaanse influencers. Die zijn uitgenodigd op Curaçao. Het heeft natuurlijk allemaal te maken met de vluchten van Azul Airlines van Belo Horizonte naar Curaçao. En Curaçao is in trek bij Brazilianen, maar zal nog veel populairder worden. Want die influencers die melden op hun sociale media kanalen allemaal hoe mooi, leuk en prettig Curaçao is. Om u een beeld te geven, Gabi Lopez, dat is een bekende actrice en model die meer dan 2 miljoen volgers heeft, is op Curaçao en heeft het volgende video op haar Instagram pagina geplaatst. Om niet alleen haarzelf, maar ook Curaçao en de schoonheid van Curaçao te promoten. As fofoqueiras. Olha, galera do Gabi Weekend, chegamos. Existe Gabi Weekend, foram eles. Gente, tô nervosa. Apaixonada por brasileiros. Não pra casar, tá, gente? Não é o
encontrei uma amiga aqui em Coroçao. A gente veio no mercado fazer o quê? Comprar! Bora falar! Voy donde quiero con cualquiera, donde sea papi. Voy donde quiero con cualquiera. Não tá mexendo o saco que queria malhar, uma academia no hotel, blá blá blá? Carrega Cranberry lindinho. Voy donde quiero con cualquiera, donde sea papi. Voy donde sea papi. Tudo já não é barato. Do nada uma surpresa, foda. Donde sea. Gabi é nosso mascote. De video heeft heel veel reacties gekregen, heel veel positieve reacties gekregen. Veel Brazilianen weten niet van Curaçao, maar op deze manier zien ze natuurlijk de prachtigste beelden. En dat heeft weer tot gevolg dat er meer mensen zullen komen. We hebben morgen bij Extra Journaal een gesprek met Hugo Clarinda van het Curaçaose Toerismebureau over deze aanpak om influencers op Curaçao uit te nodigen en te laten vertellen over hoe mooi Curaçao is. Nou, over sociale media gesproken, volgt u ons via Facebook. Alsjeblieft, volg ons dan, druk op de knop. Volgt u ons via YouTube, abonneer u dan, druk op de knop. Dit was Extra Journaal, we zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.